Leviticus 18. De Heer sprak tot Mozes, spreek tot de Israëlieten en zeg tot hen, ik ben de Heere uw God. Gij zult niet doen zoals men doet in het land Egypte waar gij gewoond hebt. Gij zult niet doen zoals men doet in het land Kanaan waarin ik u breng. Naar hun inzettingen zult gij niet wandelen. Mijn verordeningen zult gij volbrengen en mijn inzettingen in acht nemen en daarnaar wandelen. Ik ben de Heere uw God. Ja, gij zult mijn inzettingen en mijn verordeningen in acht nemen. De mens die ze doet, zal daardoor leven. Ik ben de Heere. Niemand zal naderen tot zijn naaste bloedverwant om de schaamte te ontbloten. Ik ben de Heere. Gij zult de schaamte van uw vader, dat is de schaamte van uw moeder, niet ontbloten. Het is uw moeder, gij zult haar schaamte niet ontbloten. De schaamte van de vrouw van uw vader zult gij niet ontbloten. Het is de schaamte van uw vader. De schaamte van uw zuster, de dochter van uw vader of de dochter van uw moeder, geboren in huis of geboren daarbuiten, haar schaamte zult gij niet ontbloten. De schaamte van de dochter van uw zoon of van de dochter van uw dochter, haar schaamte zult gij niet ontbloten, want uw schaamte zijn zij. Leviticus 18. Leviticus 18. 18. 18. De schaamte van de dochter van uw vaders vrouw, die aan uw vader geboren is, zij is uw zuster, haar schaamte zult gij niet ontbloten. De schaamte van uw vaders zuster zult gij niet ontbloten, zij is uw vaders bloedverwant. De schaamte van uw moeders zuster zult gij niet ontbloten, want zij is uw moeders bloedverwant. De schaamte van uw vaders broeder zult gij niet ontbloten, tot zijn vrouw zult gij niet naderen, het is uw tante. De schaamte van uw schoondochter zult gij niet ontbloten, het is uw zoons vrouw, gij zult haar schaamte niet ontbloten. De schaamte van uw broeders vrouw zult gij niet ontbloten, het is de schaamte van uw broeder. De schaamte van een vrouw en die van haar dochter zult gij niet ontbloten. Gij zult niet de dochter van haar zoon en de dochter van haar dochter nemen om haar schaamte te ontbloten. Zij zijn bloedverwanten. Bloedschande is het. Gij zult geen vrouw nemen als bijvrouw naast haar zuster om haar schaamte te ontbloten, levens haar tijdens haar leven. En tot een vrouw in haar maandelijkse onreinheid zult gij niet naderen om haar schaamte te ontbloten. En met een vrouw van uw naaste zult gij geen vleeselijke gemeenschap hebben, zodat gij u met haar verontreinigt. Leviticus 18. Leviticus 18. 18. 18. En gij zult geen van uw kinderen overgeven om het aan de Moloch te wijden, opdat gij de naam van uw God niet ontweet. Ik ben de Heere. En gij zult geen gemeenschap hebben met één die van het mannelijk geslacht is, zoals men gemeenschap heeft met een vrouw. Een gruwel is het. En met geen enkel dier zult gij vleeselijke gemeenschap hebben om u daaraan te verontreinigen. En een vrouw mag niet staan voor een dier om daarmee gemeenschap te hebben. Schandelijke ontucht is het. Verontreinig u niet door dit alles, want door dit alles hebben zich verontreinigd de volken die ik voor u uit weg dreef. Het land toch werd verontreinigd en ik vergoot daaraan zijn ongerechtigheid, zodat het land zijn inwoners uitspuwde. Gij echter zult mijn inzettingen en mijn verordeningen in acht nemen en geen van deze gruwelen doen, nog de geboren Israëliet, nog de vreemdeling die in uw midden vertoeft. Wat al deze gruwelen deden, de lieden van het land die voor u waren, zodat het land onrein werd, opdat het land u niet uitspuwde, wanneer gij het verontreinigt, zoals het uitgespuwd heeft het volk dat voor u was. Want ieder die iets van al deze gruwelen doet, degenen die ze doen, zullen uit het midden van het volk uitgeroeid worden. Zo zult gij het voorschrift dat ik u geef in acht nemen, zodat gij de gruwelijke inzettingen niet doet die voor u gedaan werden, opdat gij u daardoor niet verontreinigt. Ik ben de Heere uw God.